zien we niet van plan om kijk, want als ze de rest van de strootkieks match. Ja, het is niet echt oranje koord. Maar hier is het gewoon, zeg maar nee, dan krijg je er 2. Zowel Nederlands als Belgisch. Het zien in ieder geval mensen die de krant lezen. Het is geen krant, dat is reclame. Nee, wat is ze niet dan doen? Goedemiddag. Goedemorgen nog denk ik, of is het toch middag? Oh, net. Het is 1 minuut over 12. Nou, dan is het goedemiddag. Met wie heb ik het genoegen? Remco de Jong. Remco. Remco, ken je het programma toevallig? Nee? Onderweg? Van Nee. L1? Ja, nou ja, goed, kennen. Ik weet dat het bestaat, maar niet voor de rest. Dat is meer dan voldoende. Daar doe ik het voor. Heb je enig idee, Remco de Jong, waarom wij aanbellen bij jou? Ik denk vanwege die vlag en die vlag aan de andere kant. Ja. Nu klink jij enorm Belgisch. Nee. nee, mijn vrouw wel. Aha. Is die thuis? Ja, maar die wou niet. Oh, die wou niet. Oh, jullie hadden ons al in de smiezen. Ja, jullie stonden er al een tijdje. Ja, wij stonden hier al een tijdje. Want eigenlijk waren jullie de cliffhanger. De trigger voor ons. En ja, toen kwam er een opname. Toen kwam er nog een opname. En toen dachten we van... We zaten alweer bijna in de auto. Toen dachten we van... De originele trigger. Dat is jullie voorgevel. Ja. Gaat dat hard op hard nou met het EK? Dat gaat redelijk hard apart, ja. Het is Nederland-België, hè. Dus, ja. Ja, goed, gezonde spanning en op een gezonde manier. Oké. Dus maar het was wel even een beetje ruzie maken wie waar mocht hangen en wie wat er mocht hangen. Dus, dus we hebben het netjes verdeeld. Netjes verdeeld. Hoe heet je vrouw trouwens? Cindy. Cindy. En ze komt uit welke contraille van... Lokeren, tussen Gent en Antwerpen. Oké, dus dat is Vlaams? Ja. Oké. Ja. Rode Duivels, hè? Rode Duivels, ja. Die doen het de laatste jaren toch iets wel... beter dan de Nederlanders. Dus ik heb ook, toen we hier kwamen wonen, is het nu de eerste keer dat ik wat Nederlands kon ophangen. Tot die tijd was het alleen maar rood en... Serieus? Ja. Oh, dus je schaamde je een beetje voor Oranje om... Want de resultaten... Nee, sowieso deden we niet mee hè, met EK's en de WK's, dus dan versier ik sowieso niet. Oké. Dus toen was het alleen maar inderdaad België ophangen. Ja, heb je een punt. Maar dat moet toch pijn doen, of niet, Remco? Ja, maar in de tussentijd, ja goed, als je 10 jaar samen bent met een Belgische, dan ben je ook wel een klein beetje voor België. Maar ja, goed, tuurlijk, ja. Kijk, ik heb liever dat Nederland ver komt. Oké. Maar je gunt het België wel? Jawel. Dus als ze in de finale staan, ben ik voor Nederland. Maar zolang ze niet in de finale staan, dan mag België ook heel ver komen. Ik heb altijd het gevoel, want misschien hebben ze wel de beste ploeg sinds de tijd van Frankie van der Elst en Jean-Marie Pfaff en zo. Ja. Frankie van Kouteren. Een betere ploeg dan toen in 86, zeker. Verschrikkelijk figuur vond ik dat, die Frankie van Kouteren. Maar wel een fantastische voetballer. Maar ik heb altijd het gevoel dat als het echt erom gaat, dat dan toch ja, maar dat ook een beetje hè, soms is het land echt verscheurd, hè, als het gaat om de Vlaamse en Waalse belangen. Ja. Dat ook dat meespeelt in zo'n team. Ja. Is dat ook zo? Ik weet het niet, moet je aan hun vragen natuurlijk. Nee, maar wat maar jawel, dat zie je wel. Het blijft toch altijd nog steeds de Walen bij de Rode Duivels. Of de Vlamingen bij de Rode Duivels. En op de een of andere manier moet er altijd een beetje vergelijking zitten. Hè? Dus het moet 5 om 5 zijn of 6-5 zeg maar. Het mag niet te veel van de een, niet te veel van de ander. En als het puntje bij paaltje komt, dan merk je dat toch wel in die ploeg, denk ik inderdaad. Als het echt spannend wordt, ja, dan merk je gewoon dat toch die strijd erin blijft zitten. Onbewust. Ja, dat is toch een beetje de ballast die ze altijd... Die rugzak die ze altijd dragen. En nou goed, waardoor ze denk ik toen ook bij het EK tegen Wilsten net uitlagen. Waar ze echt wel meer kans hadden. Ja. Waardoor ze het net laten liggen, zeg maar. Vond ik ook jammer trouwens. Want daar zitten zoveel mooie voetballers bij om naar te kijken. Ja. Er zit heel veel bij. Kijk, Kevin De Bruyne, Lukaku, ja, dat is niet voor niks de Europese top. Wereldtop, denk ik zelfs. Maar ja, dan moet je het net op die momenten gaan doen. Kreeg Cindy ook een hartverzakking toen Kevin De Bruyne in de Champions League finale van het veld de kopstoot en van, ja. Dus goed, hij zal waarschijnlijk tegen Rusland ook niet meedoen, maar
Maar al die blessures, ja, dat hakt er ook wel in. Wat leuk trouwens, want volgens mij ben jij een echte voetballiefhebber. Ja, we hebben ook samen jaren, toen woonden we nog in Arnhem, abonnement gehad voor KRC Genk. Dus we zijn daar ook echt... Nee! Dus, daar gingen jullie van Arnhem? Van Arnhem naar Genk toe en we zijn zelfs naar uitwedstrijden geweest. Maar waarom naar Genk? Want Cindy heeft lang in Heusden-Zolder gewoond. En dan is het of KRC Genk of Sint-Truijen, maar daar was al Genk supporter, zeg maar. Dus, toen wij iets samen kregen, toen was het alles leuk en aardig, maar je moet mee naar Genk. Dus nou goed. Toch Genk, niet bij het voetbal ook ontmoet, of wel? Nee, elkaar? Nee, niet bij het voetbal ontmoeten. Nee. Dus, hoe komt een Nederlander zoals jij aan een Belgische dan? Via internet gewoon. Nee! Een spelletjesite en daar zaten we alle twee op en dan in contact gekomen en zo elkaar leren kennen. Hoe leuk is dat? Dus, en hoe lang is dat geleden? 11 jaar. Zijn jullie getrouwd? Ja, 10 jaar. Helemaal leuk. Dus, ja. Hey, nu begint dat toernooi. Wat is nou, ja, op het moment dat we dit opnemen... Dan is het begonnen. Als we het uitzenden is het bezig, het toernooi. Dus we moeten een beetje uitkijken met te actueel zijn. Maar wat is jouw favoriete speler? Bij het Nederlands elftal? Bij het Nederlands elftal, dan vind ik Wijnaldum wel een van de favorieten. Oké. En dat is dan meer inderdaad toch wel zijn manier waarop hij op het veld staat. Zijn houding. Ook wel inderdaad gewoon de goede passes kunnen geven. Ja, een beetje de verdeler van alles. Ja. Goede aanvoerder ook? Ja, weet ik niet. Qua persoonlijkheid denk ik dat hij niet de beste aanvoerder is. Dan zou ik eerder inderdaad, met het ligt eraan wie in de goal zet, maar dan zou ik eerder kiezen voor Stekelenburg als hij in de goal staat om die aanvoerder te laten zijn. Maar ik denk wel een van de motivatoren in het team inderdaad. Ja. Die gewoon echt wel de ploeg op sleeptouw moet en kan nemen. En jouw naamgenoot, De Jong? Nee, sorry. Nee. Ja, doet het goed bij Barcelona, ik zal het niet ontkennen. Overschatte voetballer? Vind ik wel, maar goed, ja, dat is persoonlijk en ik denk dat ik heel veel mensen voor het hoofd stoot als ik dat zeg. Nee, maar je mag toch je mening hebben? Nee, op de beslissende momenten vind ik snel zijn kopje hangen als het niet goed loopt. En dan loopt het ook echt niet. Kijk, als het goed loopt, dan loopt het fantastisch bij hem. Maar als het even niet loopt, dan zie ik niet bij hem zeg maar die spirit die ik dan bij een Depay of bij een Wijnaldum wel zie, om inderdaad dan net even het stapje extra te doen. Af en toe moet je ook een beetje een klootzak kunnen zijn. Een klootzak zijn, een rotschop geven, zoals in 88 Wouters zeg maar. Die gaf die rotschop. Ja, maar die gaf niet alleen een rotschop, die kon ook een wereldassist op Van Basten geven bijvoorbeeld. Daarom. Dus precies dat soort types heb je nodig. En dat vind ik, dat is Frenkie niet. Heb je er zin in? Ja, absoluut. We gaan ook denk ik wel bijna alle wedstrijden weer zien. Dus, jullie zijn van die types die kijken zo ongeveer alles? Ja. Dus op dat soort momenten wel, ja. Dus het is niet dat ik echt alle wedstrijden moet kijken, maar als het EK's of WK's, dan kijken we wel alles, ja. Heerlijk toch? Ja, lekker. Dus gelukkig wel, we mogen weer. Waar kom jij oorspronkelijk vandaan? Arnhem. Hoe komen jullie dan hier terecht? Eigenlijk vanuit het feit dat we kinderen hebben en die wilden we per se in België op school doen. En dan was het of net in België wonen of hier. Nou goed, en hier vonden we het huis en dus hier. Hoe heb je dat al doorgekregen bij Sandy? Dat was niet zo moeilijk. Nee? We hebben hier in de regio heel veel rondgereden en gekeken naar huizen. En we zagen toen dit huis en we hadden alle twee zoiets, dit is het huis waar we willen gaan wonen. Dus dat was makkelijk. En de kindjes in België op school? Maasijk. Ja, je hoort heel veel verhalen over Maasijk. Dat daar ook heel veel Nederlandse kinderen naartoe gaan. Heel veel Nederlandse kindjes ook. Ja. Wat zijn jouw ervaringen als ouder daar nou mee dan? Sowieso vind ik het goed dat ze al met 2,5 jaar naar school kunnen. Veel eerder dan bij ons? Veel eerder dan bij ons, zeg maar. Omdat je al merkt dat ze inderdaad gewoon dan al de structuur krijgen en gewoon hele dagen inderdaad ook dingetjes moeten. En het is allemaal spelende wijs moeten, maar wel echt moeten. En niet gewoon van, ga maar ergens mee spelen en kijk maar wat je doet. En ook wel echt aan het leren zijn. Kijk, de jongste is nu net 5. Maar die leert wel echt schrijven en die leert ook wel echt wat stukjes rekenen, zeg maar. Dus die structuur is gewoon goed. En daarnaast gewoon de manier waarop ze bezig zijn inderdaad. Gewoon de lessen, dat soort dingen. Het huiswerk wat ze al krijgen, de dingen om zelfstandig al bezig te zijn. Ja, dat gaat net iets verder dan hier. Ja.
Dus dat vinden wij er goed aan. Nou, wat mij vaak opviel bij dat spelletje, 10 voor taal heette dat geloof ik. Ja, hè? Daar had je Nederlandse Belgen waren altijd enorm goed in taal. Hè? Ja. Maar ja, die hebben natuurlijk ook een voorsprong. Die beginnen met 2,5 al. En die beginnen ook al op jonge leeftijd, zeg maar, met zometeen met Frans en met Engels, zeg maar. Dus ja, taal zie je wel dat dat bij hun veel belangrijker is, ja. En dan hebben ze voorsprong met 10 voor taal en bij het groot dicté de Nederlandse taal. Ja, daar hebben ze dan voorsprongen. Hebben ze al iets met voetbal? Ja, de oudste zit al 3 jaar op voetbal. En de jongste die gaat komend seizoen beginnen. Dus dan gaan ze alle 2 voetballen. En ze zijn ook al mee geweest inderdaad naar Genk toe inderdaad, om daar te kijken. Ai! Dus, en ook op tv. Dus, en ook, nou goed, ja, ze zijn ook klaar voor het EK, zeg maar. Waarbij er nog wat onduidelijkheid is voor wie ze precies zijn. Maar goed, als ze voor alle 2 zijn is het goed. Zolang als ze elkaar niet tegenkomen. Hoe oud zijn ze? 8 en 5. Welk merk? Jongetjes. 2 jongens. 2 jongens. Maar die hebben natuurlijk ook van. Die hebben ze ook Belgische vriendjes? Ja, ze zitten altijd in België op school. Dus maar gaan ze ook wel eens in België spelen dan naar school? Ja. Of, Dus die worden natuurlijk van 2 kanten. Die worden van 2 kanten. Die voeden we zowel Belgisch als Nederlands leren ze. En ze weten van België en ze weten van Nederland. En dus het is nog iets meer rode duivels nu. Maar goed, dat krijg je er nog wel uit. Als wij verder komen, als Nederland verder komt, dan krijgen we dat er wel uit. Ja. En hoe heten ze? Alessio en Iladio.